Heren, wat is hier de bedoeling van? Dat we een bezoekje aan Harkema brengen. Oh. En dan? En we willen even zien wie er nou echt kampioen is van de hoofdklasse. En je weet dat het gaat om Harkema, hè? Ja. Een Harkie twijfelt niet, is ze wel, hè? Nee. En Harkie twijfelt net, nee. Nee. Maar wij ook net. Je neemt maar het risico. Ik zal je spandoeken, en wat is verder de bedoeling? Nou, we hebben wat stickers bij ons en wat spandoeken. En alles net. Die weer ophangen. Ja, weer ophangen en de stickers weer even plakt. Okay. Een soort revanche op, hoe lang is het geleden? 15 jaar? Ja. Nee, ik weet het niet. 16, 15, 17 jaar. Dus dat is de bedoeling. En ja, 4 man sterk. Wat nou als je hem daarnaast in Harkema komen, je hem stinder op de minstip of in Harkema en je wordt betrapen? Dan praten we even met de leur. Ja. Dan kom je wel uit. Ja. Ik heb best bij de Daar heb ik Harkie. één koud land zitten. En een stukje levenbeurs bij ons, dacht ik. Ja, daarom. Ik heb wel goed bij de Harkie. Net je hem gezicht naar te plakken maar zwarte balkjes. Nee, hè? Nee. Dan zie ik ze met me op. Ja, de heren voetballen, dus zijn voetballen, dat heb je ook altijd goed. Dat heeft maar te doen. Ah, ik zie je naam maar net nemen. Nee, dat is Nee, Charlie? Moet dat niet? Nou ja, we gaan mooi. Succes. Ja, mooi. Sterkte. Ja, jongens, we gaan. Hoi. Kijk wat er staan hier. En daarna. Kom op Pieter, jongen. Nou, passeren. Shit op. Staat hier niet in de spits van het 7e. Ik heb het rustig aan doen, maar hier niet. Maar dan ben je alleen rondjes aan. Oké, ja. Nee, moet je proberen, ja? En dan even goed hoog. Oké, dan ben je van Black niet afhouden. Wat een beetje vier op. Fantastisch titel leveren voor Hoeveel touw heeft ze nou? Ik heb net het idee dat jou je te druk op maatje. Ik maak me net op plek niet. Dan komen ze maar. Dan kom je de volgende besteken met de punten van de boedoeken. Even in het centrum besteken. Tevreden non-nauta? Wat is dat? Tevreden non-nauta? Ja, dit is mooi hè? Dit De meeste zijn. Ja, dit weer een operatie met tarriering. Poe. Ja, als je zo mooi doeken. Zo. Nou, Nee, maar je hebt een hup het filter op, trapje droeg in en kleer. Ja. Likken de eten in wel. dat is aardig nou weer net. Maar zullen we dat doen? Even hier deze rij de stickers en dan Op de even het dorp in en dan plakken we een soortje neer. Maar wij wisten het andere doek. 4 dutters verdienen. 1 doek Ja. en 4 deur. Eén op de A7. Het is clear. Ja, het is mooi. We Hier gaan ergens vet. in de buurt. Ja. Zonder, Ja, We kan. hebben hier wel wat pottenkijkers, hè? ja, we hebben wel wat pottenkijkers. Dat is weer wel spannend. Ja, dat wij steeds nog heel typen. Mooi trapje naar beneden. Fantastisch. Ja, we gaan. Joh. Don't smack that ass and pull your hair like that. So I jail watch, hand wait for you to salute that you did pimp. Not many women can refuse did pimp, and I'm a nice guy, but don't get it confused. Did pimp. Je bent nu op van die camera. Nee.
Friesland. Nee, Hallo. jongens. Ik was Mooi even, net. Wat is het probleem? Morgen hebben we Maar jullie mogen hier niet staan, dus de vraag is, wat doen jullie hier? Nee. Dat is de vraag. Ja, we nou, gaan zij wel. nemen het even op en klaar. komen we net gaan. even het Harkema. We zijn klaar, we gaan. Het spandoek hangt. Goed, Dan hebben we de man een En morgen kampioenswedstrijd. in de middag gaan we weer. komt helemaal goed. Het is een ludieke actie. Maar wij, Wij gaan. ik hou hier helemaal niet van. Wat?